Ik ben in Peerses, want hier waard Aron Snoin een nieuw kunstproject voor het eerst presenteert. Het levensjacht van Norma, zij hiet het. En dat gaat over het hienste drama bij Vervet Boetendieks van een aantal jaren waarom. Nou, wat het al hier inhoudt, daarover haast meer. Ik zal hem eerst vertellen wat we oors nog in het programma hebben. Josti en Hoyte Pruksma maakt je de opera Orfeo in de vijver van Paleis Soestdijk. Met 10 jaar meer ondervinding als doet ze hetzelfde dienen op de bombrekken met Orfeo Aqua. De kleine prijs van Friesland bestaat 24 jaar. Aron Sneun vierden ze dat in het feestelijk verpakt Iduna in Drachten, maar de finale van dit jaar. En Burgum komt dit jaar als eerste met een ierpe losspul, Bloedboon, een bewerking van de Broadway-klassieker Blood Brothers. In juni en juli wordt in de vijver van Paleis Soestdijk de opera Orfeo e Eurydice opvierd. Dat klinkt je misschien bekend in de eren en dat klopt ik wel, want dezezelfde opera die waard met simmer tot 1000 opviert op de bombrekken bij Orge onder de naam Orfeo Aqua. Ik weet het nog goed, we gingen met de trein vanuit Ljouwert naar ergens bij Warkum in the middle of nowhere wie een perrontje bouwt. Dan moesten ze dan uitstappen en dan roen je machinaal naar het water. En dan bij zinnen opgang waard dan deze schitterende opera opviert. Het wie betocht terug Hoyte Pruksma en Tierma Josti en aan een hele soort oren hebben ze daar een onvergetelijke belevenis van maken. Nou, in ditzelfde dat willen ze nou verder van en dat doen ze dan in de tuin van Paleis Soestdijk. Als maker ben je eigenlijk altijd nog maar een beetje een beginneling ermee als je het de eerste keer doet. En nu denk je, goh, nu ben ik misschien een stapje verder. En kan ik er nog wat meer aan toevoegen. En dat is voor iedereen geldt dat, hè? Want dit is natuurlijk een ding voor Hoyte, voor de technische mensen, niet vergeten, die dat vorige keer ook allemaal bedacht hebben. Die ook nog een kans hebben om dat nog een keer te doen. En je leert van je fouten en je ziet nieuwe kansen. En dat scheelt enorm. En ja, dat hoop ik straks te kunnen laten zien. Al met Sienelien maken theatertechnici en artiesten, onder leiding van Josti en Hoyte Pruksma, de operaproductie Orfeo Aqua op de Brekken bij Oudegeer. Uniek, want een opera helemaal warm naar de locatie werd het spelen waard en dan ik nog om en in het wetter wie nog neerdien. Nergens net. Toen was het wel hartstikke mooi. En natuurlijk het feit dat het bij zonsopgang was natuurlijk heel uniek. En, dat krijg je nooit meer terug natuurlijk. Maar ik had ook nog wel veel ideeën over de opera zelf, die ik toen niet kon realiseren. En daar... Vanwege de locatie daar? Ja, want we waren daar natuurlijk veel kwetsbaarder. En ik kreeg gewoon... Ik bleef maar naar die opera luisteren, 10 jaar lang. En ik kreeg steeds weer een idee en ik dacht van, ja, als ik ooit nog een kans krijg, dan doe ik het. En dan weet ik wat voor waterpartij ik wil hebben. Ik wil een waterpartij die wat kleiner is, met veel bos eromheen. Een wat lommerrijke omgeving. Orfeo e Eurydice is oorspronkelijk skreun van het hof en is hier dan ook helemaal op zijn plak, vindt hij. Dat was de werkkamer van prinses Juliana. Waar? Die linker? Ja, die linker daar. En daar heb je het bordes. En daar verschijnt Amore. Ja. Nou, dan kan je wel een beetje bedenken waarop die misschien gaat lijken. Dat moet je zelf bekijken. En dat wordt er één lichtlijn naar de mensen toe die daar zitten. Jeder op de Brekken, nou in de tuin van Paleis Soestdijk. En voor een groot pad met dezelfde meesken. Dat is artistiek jongen heel interessant. Jos is het 44, ik ben het 44, de techniek is het 44. Wat toen het koer ken nou al hier. Dus we hebben een groeiproces maken allebei. En we beginnen, nou komen we bij elkaar en zetten dit zo op. En ja, dat is mij een heel groot stuk van het team wat in 2000 er ik weer. Kerst hier toen mij te maken, Gary, Ilse. En dus die mensen hebben er ik een beeld bij. En dan merk ik dat daar lagen onder komen. Dus wij gaan de diepte in en dat vind ik prachtig. Hier verdwijnt Eurydice uiteindelijk onder water. En dan is ze weg.
geheim van de goochelaar is de eenvoud. Dus het is heel simpel. Maar vaak is het zo simpel dat je denkt dat het heel ingewikkeld is. Maar het is het niet. Maar je moet het wel durven natuurlijk. Maar goed. Zij dacht het. Ja. Het koor krijgt les in de uitspraak van het Italiaans, van een Italiaanse. Ze komen oerelwaai, van Peru aan het IJsland en studeren aan Nederlandse conservatoria. Terrible. The one before was terrible. This was netjes, you know. Ja. Just okay. Het beste van het beste, daar gaat het hier om. Kijk, die opera van Von Kluck is een absoluut meesterwerk. Die je ook niet meer loslaat. Dan kan je elke week er wel iets van opzetten en dan verrast het je weer muzikaal. En daar wil ik heel getrouw aan werken en daar iets aan toevoegen. Niet om het effect, maar om eigenlijk dat werk nog dieper te beleven. Die ervaring wil ik geven aan het publiek, dat is mijn ambitie. Het gaat allemaal om die muziek. En, nou, hier hoor je al zelfs hoe dat geluid om je heen komt. In plaats van als een popconcert op je af. Wat op de bomrekken net koer in het algemeen moest, kennen we nou met deze geluidsinstallatie en met de mise-en-scène kunnen we het zoiets maken in zo'n onmetelijke afstand wat je gebeurt. En Jos heeft wel eens zijn van, als een scheidsrechter een gele kaart trekt, shut het hele stadion shut uit. Het is maar zo'n kaartje. Op het moment dat hier een gezichtstrek is van een zangeres, dan shust er dat. En dat neemt ze mooi, maar dan wel in een enorme, onmetelijke... Ze zitten in een film. Ze joggen net naar een film, ze zitten erin. En dat is wat we willen. Mensen moeten echt 2000 in de kost zetten. En het boek van 2011, Soesdijk, met ze op naar Ierpenie. En weer ondergaan. Ze moeten het net vergelijken, maar ze maken iets fantastisch mooi. Dat kan ik ze wel beloven. En voor de mensen die het wel wat taal om daarheen, heb ik wel wat aardigs. Stuur een mail naar k@omroepfriesland.nl met daarin het goede antwoord op de vraag wanneer had Gluck deze opera schreef, wanneer had hij voor het eerst opgevierd wordt. Ik ken 10 keer 2 vrijkaarten voor het Jan, aan de mensen die het goede antwoord weten. En dat is dan voor de voorstelling van 3 juni. Het begon in de 4 vliegen met winnaars als Brimstone, Butterfly en Kobus gaat naar Appelscha. Illustere bands die midden jaren 80 meedien aan de kleine prijs van Friesland, de talentenwedstrijd voor popmuzici. Verleden week sneun, alweer 24 edities verder, wordt dit feit viert met de finale van dit jaar. In een speciaal verpakt Iduna in Drachten, 6 finale bands op Wijnai. De roem misschien wel dat ze al hier van dromen. En vanzelf zeggen we waarom naar wat 24 jaar kleine prijs al je van moois opsmieten het. Tuurlijk, je wil winnen. Daar ben je ook voor gemotiveerd. Ik bedoel, ik heb vanaf vanmiddag 2 uur toen ik op mijn bed stapte. Ik de adrenaline al, maar dat heb ik altijd bij een show, hè, dat alle adrenaline al door je aderen giert, zeg maar. Maar nou toch wel ietsje meer, omdat ja, je wil winnen. En zo zetten Barry Nice en de Nice Guys voet de toon in een speciaal als kasteel verpakt Iduna. Dit jaar die een kleine prijs als 60 bands mooi in meer dan 10 voorrondes door heel Friesland. En dat maakt de kleine prijs van 2011 al voor de finale tot een succes. De 24e editie van de Kleine Prijs van Friesland. Is dat een speciale editie voor je? Ja, dat is wel een speciale editie. We doen nu 25 jaar onder de naam Kleine Prijs. En
We hebben 3 jaar ook tussendoor onder de naam Bandcontest gedaan. Maar 25 jaar bewijst dat de prijs dus zo lang mee kan. En dat alle ontwikkelingen die er zijn geweest, dat we daarmee vooruit kunnen. En dat het blijft gaan zo. Ja, mijn verwachtingen zijn niet heel groot. Ik heb niet veel verwachtingen. Want, ja, het is een bandcompetitie en dat is altijd appels en peren. Dus ja, gewoon lekker spelen, dat is belangrijk. Voor mij persoonlijk vind ik het ook belangrijk om dan, als we nu zo ver zijn gekomen, dan wil ik ook winnen. Tuurlijk, het zou niet heel erg zijn als het niet zo is. Maar ik ben wel van de winnersmentaliteit. Eigenlijk ga ik niet voor minder dan de winst. Nee. Oh, sets and wires, strings desire. It's a feeling deep inside it, like a burning fire. Het is ook een erkenning ook. Dat vind ik het mooie eraan. Dat je gelooft in het ding wat je doet. Je werkt er heel hard voor. Dus wij werken er echt enorm hard voor. En we geloven hier ook heel erg in. En als mensen dan zeggen van ja, inderdaad, wij geloven ook in jullie. Dit is een tof ding. En we willen daar meer van zien. Dat geeft ons wel extra boost. Het is fijn om mensen erbij te hebben, mensen te overtuigen. Ik werk fulltime en sinds ik gestopt ben van school is het voor mij werk en muziek. Dat zijn eigenlijk de enige 2 dingen die ik doe. Dus, en mijn werk is heel belangrijk voor me, maar aan de andere kant mijn muziek ook. Dus dat is eigenlijk, ik sta op, ik ga of naar mijn werk of ik ga muziek maken en dan ga ik slapen en dat is iedere dag. Dus voor mij is het wel heel belangrijk. Wel uit naar jong de prioriteit voor je als Friesland Pop? Nou, we hopen dat er een hele goede band gaat winnen waar de komende jaar veel plezier aan beleefd kan worden door iedereen, ook door ons. En dat hij ook een stap verder komt. Maar wat voor ons ook al een soort winstpunt is, en dat ligt al achter ons, is dat wij weer 10 tot 15 voorrondes gehad hebben. Heel veel speelmomenten voor beginnende bands hebben gehad. Elke band heeft een juryrapport meegekregen. Ik kan me herinneren toen ik ooit meedeed aan de Kleine Prijs, dat was mijn tweede optreden in de tijd. Daar heb ik ook gewoon van geleerd. Dus die leermomenten geef je voor een deel ook al mee. Kijk, en dat is dan de eerste deel van de Kleine Prijs. En vanavond gaat het dan om de grote finale. Dan kunnen bands zich echt in de pers, in de picture spelen. Ze kunnen echt iets meenemen qua adviezen, maar ook qua geldbedragen en zo. Dus dan begint het wat groter te worden. Ik vind zelf de Friese popscene niet echt bruisend. Maar dit soort dingen zijn wel, helpen wel daartoe om het bruisender te maken. Want ja, het is toch wel een soort motivatieprijsje ook en motivatiecontest. Dus dat vind ik vind het wel een heel goed initiatief. Je kunt zeggen dat we nu wel weer een soort nieuwe bloeitijd beleven met ook winnaars die je kunt laten zien. Daily Bread die het heel goed doet. Pioniers uit het jaar 2 die het heel goed doen. En het is mooi om te kijken dat je als popkoepel daar een bepaalde invloed in kunt hebben. Door dat zo te sturen dat zoveel mogelijk mensen echt kansen krijgen om zich ook inhoudelijk te ontwikkelen. En wat het dan uiteindelijk wordt, ja, dat is altijd een samenloop van omstandigheden. Het is, komen de goede boeker tegen of de goede manager of wordt de bassist verliefd en verlaat hij de band en bleek dat net de drijvende kracht van de band te zijn. Ja. Dat zijn allemaal dingen daar heb je toch geen grip op. Wat wij proberen te doen als Friesland Pop is zo'n breed mogelijk kader aanleggen waar zoveel mogelijk bands wat aan hebben om zich te verbeteren. Aan het eind van de joen wint Mixtape en Burke One de publieksprijs en hield om een clip op te nemen. De juryprijs gaat uiteindelijk naar de ska-formatie Mr. Wallace. Zij winnen nooit hield voor een studioopname, optredens op onder andere Eurosonic in Grace en de Melkweg in Amsterdam. I believe it was 3 years ago. Someone told me I should say hello. I must admit I didn't like you directly. Toen ik echt zoiets van, nou wist wat? Er zijn een soort mensen en er zijn een protte mensen die het leuk vinden en laten we er maar gewoon een feestje van meidje.
En winnen of net winnen, ik bedoel, we beginnen wel lekker en s'avonds wel, dus zo kon ik het gelukkig even loslitten. Misschien had dat het hem wel dienen. Oh, this must be life. Oh, this must be life. Oh, this must be life. In november 2006 stroept het noorden leeg bij Vervet met een dikke storm en springtij onder water. Wil ze nog een keppel hindersomrint. Dagenlang is Nederland in de band van het dobbedrama. Norma Miedema is een van de eersten erbij. En wat ze die dagen al je mooi maakt, zal haar leven verrooien. Ze heeft een eigen verhaal dat theatermaker Boukje Venema te jaren met haar omwerken het naar een vertelling met gedichten en een tentoonstelling van schilderijen van Norma. Het is 4 uur in de nacht en de telefoon gaat. Het is peken. Norma, doe maar komen. Norma, we moeten wat dwan. Het komt net goed, de man van de diekbewaking had wat ik zijn. Norma staat al naast haar bed. Verdwaasd trekt ze iets aan. Ik hier Norma een paar keer op hees, jongen. En ik was helemaal onder de indruk van haar. En toen op een dag, toen reed ik langs haar huis en toen heb ik een briefje achter het ruit van haar auto dien. En ik heb erop geschreven, ik ben een fan van die, maar ik wil eens een keer langskomen. En toen kwam het dobbeverhaal naar boven. En toen wie dat zo mooi eigenlijk, dat ik het zonde vond om daar neer mee te doen. Dus toen ben ik daar een verhaal uitschreeuwen gegaan. En toen hebben wij bedacht dat we hier een mooie expositie komen zoeken. En dat ik Norma uit eigen werk voorlezen zou. En zo hebben we met z'n tweeën hebben wij hier de middag bedacht. Ik bleef gewoon mijn sterven zonder dood te gaan. Ik bleef gewoon verdrinken. En zij waren al heel lang weggegaan. Ik voel me alleen. Mijn lijf is koud, maar mijn hart is ook koud. Ik wil niet meer. Ik wil niet meer voelen. En vooral, ik wil niet meer missen. Norma en Boukje willen haar verhaal graag verder vertellen. Heb je ook belangstelling? Zoek dan even op de site van Ithaca Theater. Burgum is dit hier als eerste mei een Ierpelofspul. En ze spelen Bloedboon. Een dramatisch verhaal over een tweeling die krek na de geboorte al uit elkaar hellen wordt. Het is een vertaling of bewerking van de Broadway-klassieker Blood Brothers. Toen is die weer de première, dus een hele spannende dag voor de spelersploeg, maar ook de 2 regisseurs. En Rieneke, ben je er klaar voor? Ja. Ja, ik heb de oude dagen echt hele mooie dingen gezien. En we een heel mooie tijd met alles. En dat jouwt ik een stuk rust. Leuk, dankjewel. Ik ben ook heel zenuwachtig, maar dat heb ik ook wel nodig om gewoon lekker te spelen. Dat brengt heel veel energie met zich mee en dan gaan we ervoor. Het is natuurlijk als normaal toneel of theater, hè, jongen erbij, dat is altijd... Het is voor mij wel heel spannend, vind ik. Ja. Het is slagen als wij zelf, denk ik, een heel erg goed gevoel hebben. Want dat is wel heel belangrijk, want ik vind het wel heel erg spannend. En het is natuurlijk nog meer slagen als het publiek zegt van, nou, dit is het. In elke vaststelling heb ik wel een vorm van gezonde zenuwen. Ja. Joen weten we dat we in het publiek zitten en we kunnen niks meer doen. Dus dat er iets meer komt waarvan we denken, dat hier wordt matten, jammer en door. Spanning voor de première van Bloedboon. Het stuk gaat door 2 jongens, broers, die dat net voor elkaar weten. De ene maakt het carrière, bij de oren gaat alles mis. En dat komt op een kop verkeerd. Sis, dit is net weer. Sis, dat het betacht is. We beginnen eigenlijk voetendrijks met het eindbeeld. Dus we weten voetendrijks dat er 2 deren vallen.
En tijdens het hele stuk leren we de twalling, die uiteindelijk dus de ik zullen, dat is de vakkennis van het publiek, leren we die kennen, maar op een hele luchtige manier, een humoristische manier. Kerst door het wordt wel voor... dat wist wel. Pardon? Dat wordt voor... dat wist u dus wel. Kut. En wat is dat dan? Ja, dat weet ik net. Dat weet ik net, maar het klinkt wel lekker vies, hè? Ja. Wat een mooi woord. Ja. Ik zie het thuis wel op, zie ik in mijn jeugdencyclopedie. Je willen net altijd hetzelfde woord broeken, dus er moeten verschillende grove woorden komen. Ja. En hoe vier hebben ze gegaan? Ja, dat zal de meesten niet wel jaren. Kist hij eigenlijk net vaststellen hoe het wezen moet voor een mem als ze een van haar benen afsteken moet of kwijtraakt. Het is een heel indrukwekkend verhaal. Dat wel wat met mij. Nee, stil maar jongen, het is goed. Ze binnen Berne en Johan neert zijn? Ik dacht... Kan ik ze nou net een paar dagjes horen? Alsjeblieft, alsjeblieft. Het is een Spaanse jerre bij elkaar. Morgen op mijn mand dus, vrouw Jonkers. Ik mat mijn poppen ha. Maar om een vreselijke te spelen, terwijl het Ben toch heel erg leuk vindt, dat is natuurlijk wel een uitdaging. Neem maar mij. Neem maar mij. Dan wordt het contrast tussen de volkse mem en de vreselijke mem die met Jilt alles keepje kent. En maar dat, omdat ze gewoon alleen maar denkt dat ze echt alles keepje kent, is natuurlijk wel heel erg leuk en heel erg mooi. 18 juli? Ik hek. Echt weer? Dat betekent dat wij dezelfde dag geboren binnen. Dat betekent dat wij bloedbroers worden kennen. Is het echt zo nodig dat te jaren regisseren? Ja. Ja, volmondig, ja. Ja, wij binnen zelf, ik was heel erg verbaasd hoor. Dat we mij zoveel souplesse en gewoon wat dan hebben wij, ik wil wat een bom. Maar je merkt dat er tussen hun ook een chemie is en dat zij hetzelfde mooie stuk willen maken. En dat werkt gewoon heel goed. Mag je nou naast zitten? Ik zal altijd vjochtje van mijn broer. Ik zal altijd vjochtje van mijn broer. En ik let hem nooit in de steek. En ik let hem nooit in de steek. En ik jou hem alle snoepjes. En ik jou hem al... Het leven is teken is zonder gom. Je maakt keuzes, je maakt beslissingen en dan kan je net weer uitgummen. Ik heb net de oren dat je van ik draai het weer om, het is gebeurd en daar is verder mij matten. En dat vind ik het centrale hierin. En dat had niks met Riek of Erem te maken. Mem, geef mij! Dit zit hier, jongen. Mem, geef mij! Die net zit, jongen. Hij is zijn broer. Naarmate het stuk verder naar het eind, dan zag ik echt daadwerkelijk dat ik ja bliksem. Hij had het zo goed van me en dan was het enige wat ik nog had, pikte hem ik nog al. Waarom was mij dit daar, joh? Wat dan ben ik nou in? Dan ben ik nou in! Nee! Rustig, Noorweesken, alles is onder controle. Wij zijn heel tevreden. Ja, mooi, Janne. Ja, dit is gewoon een droompremière. En door viel toen het begint, dat het stuk begint, vreemdste zenuwen en dat soort dingen. Maar zodra het publiek begint te reageren op de manier dat we het echt hoopt hier, ja, dan valt gewoon alles te plak. En dan komt de 3 minuten die ooit horen hier. En dat, ja, geweldig. Dit was de kaart voor deze week. Na week dan zullen we nu werk gaan, want dan maakt je een speelfilm met de mensen uit het dorp. We zullen met architect Sjoerd Soeters terug het nieuwe provinciehuis dat hij ontworpen heeft. En we gaan naar het internationale Hurre-muziekfestival in Dokkum, Dokkum Open Air. Voor nu bedankt voor het zien. En na week.